Goedenavond dames en heren. Voorafgaand aan het Alzheimer Café wil ik u eerst eventjes voorstellen aan een bijzonder iemand, namelijk de nieuwe voorzitter van Alzheimer Nederland, de afdeling Noord-Limburg. Dat is meneer Frans van Schendel. Goedenavond. Goedenavond, Nicole. U bent de nieuwe voorzitter. Ja, klopt. Ik heb het stokje van Harry Schraven overgenomen. Ik ben sinds 2 jaar lid van het bestuur van afdeling Noord-Limburg. En sinds kort, moet officieel nog even bevestigd worden in Utrecht, heb ik de taken van Harry overgenomen als voorzitter van het bestuur van de afdeling. En gaan we u dan ook vaker zien hier in de buurt bijvoorbeeld? Of? Nou, volgens mij ben ik redelijk zichtbaar. Dat denk ik ook. Ik was afgelopen december nog in het café met een ongelooflijk leuke avond. Dus degenen die er niet geweest zijn, die hebben echt wat gemist. Maar ik zal inderdaad wat meer zichtbaar zijn. We gaan natuurlijk sowieso als bestuur bij alle regionale cafés gaan we 1 keer langs in de 2 jaar volgens mij. Dan hebben we het allemaal een keer gehad. Doen we een bestuursvergadering daar afwisselend met de vergadering in Venray. Dus op die manier kijken we ook wat meer in de regio. En in de komende tijd heb ik een aantal bezoeken gepland staan. Binnenkort ga ik een aantal danssalons af, ook om daar te kijken. Want ik ken dat fenomeen wel, maar ik heb ze nog nooit echt gezien. Dus daar moet ik nader kennis mee maken. En natuurlijk met heel veel vrijwilligers hier in Venray ken ik nogal wat mensen. Ik woon hier al een paar jaar. Ik heb hier in het verleden ook wel eens opgetreden. Toen werd dat nog niet opgenomen. Dus dat ken ik wel, maar op andere plaatsen, daar moet ik zeker ook eens gaan kijken hoe het daar is. Ja. En er is een hoop te doen. Ja, zeker. Daar werken we met z'n allen ook hard aan, hè? Ja. En u bent bekend in het Venrayse, zegt u, hè? Ja, ik woon sinds eind 88 in Venray. Een aantal mensen kennen mij misschien nog. Ik was klinisch geriater in zowel Vicurie als in Vincent van Gogh. En ik ben in 88 in Vincent van Gogh begonnen met een speciale afdeling voor ouderen met cognitieve stoornissen. Dus mensen met problemen met hun brein en gedragsproblemen op te zetten. Later ben ik ook in Vicurie gaan werken. Dus daar heb ik nogal wat mensen mogen ontmoeten. Ja, voor de rest ben ik een beetje actief ook in de gemeenschap. Ik heb zo meteen een afspraak voor de adviesraad Sociaal Domein, waar ik ook zittingen heb. Dus ik probeer mezelf een beetje te bemoeien met het Venrayse, maar ook een beetje met Alzheimer Noord-Limburg. Ik vind het een hele nobele stichting. Ja. Dat was de reden waarom ik in het bestuur ging. En ik moet zeggen, kennismakend met de vele vrijwilligers die ontzettend enthousiast zijn, heb ik gezegd, nou oké, met die mensen, daar wil ik wel voorzitter bij zijn. Heel fijn, fijn voor iedereen. Ik bespeur daar ook een beetje passie bij volgens mij, om u ook in te zetten of zo voor... Ja, het zou niet goed zijn als het niet was. Nee, dat herkennen we allemaal, denk ik. Nee, ik denk dat je wil wat bereiken met z'n allen. En daar moet je af en toe voor vergaderen, dat hoort daar ook bij. En ja, ik denk dat het ook belangrijk dat je bent als bestuur, dat je als het ware een link bent tussen Alzheimer Nederland, alles wat daar gebeurt, de gedachten die daar zijn, om die ook over te brengen naar de regio. En omgekeerd. Het is belangrijk dat ook zij gevoed worden met signalen die vanuit de samenleving komen, vanuit de afdelingen komen. Ja. Nou, volgens mij hebben we nu een hele goede nieuwe voorzitter. Dank je. We zullen zien. Ik ga mijn best doen in ieder geval. En ik zou iedereen alvast een heel voorspoedig 2023 willen wensen. En ik zou iedereen willen adviseren, kom naar de cafés toe. Schaam je vooral niet. Als je met dit probleem zit, zowel als degene die er door getroffen wordt, als ook de partners, schaam je daar niet voor. Je hebt er niet om gevraagd. Je moet er wel mee dealen. Een van de uitgangspunten van Alzheimer Nederland is dat het erom gaat het leven van mensen zo waardevol mogelijk te maken. Naast dat er ook onderzoek gedaan moet worden om dementie de wereld uit te krijgen. Maar op de eerste plaats het leven van de mensen met dementie als hun omgeving, om dat van een betere kwaliteit te maken. Nou, daar moeten we ons voor inzetten.
Nou, ik hoop dus dat iedereen in 2023 op bezoek komt in de lokale cafés. En ik wens iedereen ook een heel goed 2023 toe. Dank u wel, meneer Van Schendel. En dan gaan wij zo door met het café van deze avond. Goedenavond, dames en heren. Van harte welkom bij deze uitzending van het Alzheimer Café Venray. De eerste uitzending van het nieuwe jaar. Dus waar we eerst mee willen beginnen is om iedereen hier en ook thuis een heel mooi 2023 te wensen. Met vele mooie caféavonden, vele belangrijke en interessante onderwerpen. En waarin het voor iedereen goed mag gaan. Mijn naam is Nicole Wijnhoven. Vanavond hebben we een bijzondere gast, namelijk huisarts Willem de Hoog. Willem gaat zich dadelijk even voorstellen. Want het thema van vanavond is: wat is de rol van de huisarts als er sprake is van dementie? Nou, daar valt genoeg over te vragen, denk ik. Dus laten we beginnen. Willem, van harte welkom. Dankjewel. Wil je eerst wat over jezelf vertellen? Nou ja, ik ben huisarts hier in Venray. Ik ben huisarts bij Huisartsen Buitenlust. En daar ben ik werkzaam vanaf 2015. Dus inmiddels tellen de jaren ook alweer. Ik kom oorspronkelijk uit Vierlingsbeek. Dus het is toch een beetje een thuiswedstrijd. En ik ben ook geboren in Venray. Dus wat dat betreft genoeg bekenden. Ja. Dankjewel voor de uitnodiging. Dementie is natuurlijk iets intrigerends, zeker als huisarts. En ik hoop dat ik wat kan betekenen vanavond. Vast wel. Als huisarts ben je eigenlijk betrokken bij een patiënt van wieg tot graf, zeggen ze. Hè? Van de geboorte tot en met het overlijden en alles daartussenin. Dus dat betekent dat je ook ontzettend veel verschillende dingen meemaakt. Ook veel kennis moet hebben, lijkt me. Hoe groot is de rol van dementie, zeg maar, in het gedeelte van jouw werk? Als je het geheel bekijkt, is het natuurlijk een klein stukje. Want het is vaak in de laatste fase van iemand, van een leven, dat je gaat zien dat het geheugen achteruit gaat. Dus wat dat betreft is het vaak een klein stukje, een klein gedeelte wat we begeleiden. Maar het is wel ook meteen een gedeelte wat heel veel impact heeft. Je ziet mensen daar echt onder lijden, vooral ook partners die daar toch behoorlijk van ontdaan kunnen zijn. Het is een heel klein gedeelte met een grote impact. Dan zie je toch wel weer dat de rol van de huisarts toeneemt. Dat je vaker contact hebt, dat je meer betrokken raakt. Ja. Het is ook niet iets wat dan overgaat, hè? Dus jouw rol blijft ook nog even dan, denk ik zo. Ja, en vooral ook die continuïteit, die is dan van belang, hè? Want je ziet dan, dat het geheugen achteruit gaat, maar het is dan ook zo belangrijk dat je die continuïteit waarborgt, dat je in de gaten houdt van, maar hoe verloopt het nu, of hoe snel gaat het, of... kabbelt het rustig verder. Dat is interessant en soms ook heel ingrijpend. Ja, kan ik me voorstellen. En met welke klachten komen mensen zoal? Je gaf net aan geheugenproblematiek. Wat voor klachten kan iemand dan ervaren, zeg maar, in het begin? Nou ja, in het begin zien we niet vaak dat mensen komen van... Goh, dokter, ik vergeet nog alles wat. Dat is wel heel typisch, maar vaak komt of een partner of een vriend of een kennis of de buren die toevallig met diegene bij mij zijn. En dan wordt terloops laten mensen vallen van, goh, dokter, eigenlijk het geheugen is misschien niet meer wat het moet zijn. En zo krijg je wat seintjes binnen. Dat is meestal hoe het gaat. Soms ook komen mensen zelf met ik weet niet, ik vergeet wat dingetjes.
Maar op de een of andere manier is het vaak lastig voor mensen om daarmee naar de dokter te gaan. Ja, kan het ook komen misschien omdat mensen ook, zeker als het jezelf overkomt, kan ik me voorstellen dat je ook niet altijd de ernst daarvan zelf misschien ziet of voelt of de gevolgen die het kan hebben. Iedereen vergeet wel eens wat, zo wordt het gezegd. Dus ik kan me ook best wel voorstellen dat je daar zelf ook niet meteen er heel zwaar in ziet. Terwijl een partner wellicht veel vaker iets opvalt dan dat je zelf dat misschien in de gaten hebt. Ja, zonder meer. Ik denk ook zelfs, en zeker misschien in een vroeg stadium, maar ook al wel vooral in een later stadium, dat het een stukje ziekteinzicht steeds minder wordt. Mm-hmm. En daarmee bedoel ik dat mensen misschien ook steeds minder goed kunnen inschatten hoe hun functioneren is. Mm-hmm. Het geheugen gaat achteruit en daarmee merken ze misschien zelf minder goed dat hun functioneren ook inlevert. Ja, dat het verandert. Ja. Het verandert. Ja. En dat zei ik dan net inderdaad, een partner valt het dan juist wel op, waar iemand zelf misschien zeker, niet zo in de gaten. Zonder meer. Ja, dus dat kan inderdaad een reden zijn waarom mensen ook zelf niet zo snel komen. Gebeurt het ook wel eens dat een partner bijvoorbeeld bij de huisarts komt zonder dat degene met mogelijke dementie in dit geval erbij is, om bijvoorbeeld zorgen te uiten? Absoluut. Nee, dat zien we heel vaak. En dat is denk ik ook het mooie aan ons vak. Wij zien de patiënten zelf, we zien hun partners, we zien hun kinderen. En dan zien we heel vaak dan komt een dochter bij mij op het spreekuur, misschien voor iets heel anders. Mm-hmm. En dan wordt er gezegd van, goh, ik was laatst bij pa en ik vertrouw het niet helemaal. Mm-hmm. En dan dat betreft dan een dochter, maar nog vaker is inderdaad dat een partner mij bezoekt en zegt van, ik heb een dubbele afspraak gepland. Die grote teen, kijk er maar even naar. Maar ik wil het eigenlijk hebben over mijn partner. Ja. Want het gaat helemaal niet goed. En wat kan je dan voor iemand betekenen, zonder dat diegene zeg maar, over wie het gaat erbij zit? Ik denk dat het heel belangrijk is dat juist de mantelzorger, de partner in dit geval, wordt gehoord. En dat zij of hij zijn of haar verhaal kan doen. Mm-hmm. Want je ziet ook dat er heerst ook een soort van taboe. Hè? Mm-hmm. Ook partners gaan niet makkelijk naar de buurvrouw van, mijn mens. Mm-hmm. Ja, dat gebeurt niet. Dus het is vaak al heel fijn als mensen hun verhaal kwijt kunnen. En ik denk dat het daar vaak ook mee begint. Hè? Dat partners hun verhaal kunnen uiten. En dat ze van daaruit in ieder geval gehoord worden. En dan begint vaak het balletje een beetje aan het rollen. Dus ergens moet een begin zijn. Ja. En jouw vraag was van, wat kan ik dan betekenen voor de partner, of voor degene die dan die geheugenproblemen heeft. Op dat moment nog weinig, want ik denk dat het echt begint bij de partner. Ja. En soms hoor je ook wel eens dat bijvoorbeeld iemand van de thuiszorg of zo zich zorgen maakt, of een buurvrouw, die staan toch wat verder af van degene om wie het gaat, zeg maar. Kunnen die ook met hun vragen, zeg maar, aankloppen bijvoorbeeld, of met hun zorgen? Ja, aankloppen kan altijd. We zitten natuurlijk wel met de wet die ons vertelt dat wij als dokter geen informatie mogen delen, maar we mogen wel informatie verkrijgen. Mm-hmm. Dus dat zal misschien een beetje een saai gesprek worden, omdat wij, dan probeer ik altijd informatie te vergaren, zonder al te veel te vertellen wat ik al weet. Ja, dat snap ik. Dat mag uiteraard in verband met de privacy niet. Precies. Nee. Maar het is goed. En ik vraag ook altijd, mag ik daar een notitie van maken? Mm-hmm. Want dat is de andere kant op. Wat privacy betreft, dat moeten we natuurlijk ook in acht nemen.
Dus ik vraag ook altijd van, goh, mag ik noteren wat u mij nu vertelt? Want heel vaak kun je daar op dat moment niks mee. Of willen die mensen die bij je komen, die willen ook niet dat ik die informatie deel met degene om wie het gaat. Dus dan noteer ik het en dan probeer ik dan maar een beetje te navigeren in een volgend gesprek met diegene. Ja. Om het toch zo bespreekbaar te maken. Ja, ja. Ingewikkeld wel. Ja, soms wel. Soms wel. Ja, maar ik kan me ook wel voorstellen, sommige mensen hebben zelf een breed netwerk om zich heen, maar dat geldt natuurlijk niet voor iedereen. En dan kan ik me een situatie voorstellen waarin inderdaad een buurvrouw of iemand van een thuiszorg zich wel zorgen maakt. En dat het wel fijn kan zijn om dat in ieder geval ergens te delen en misschien ook te vragen, wat kan ik daar dan mee? Of zo. Ja. En dan is iemand bij jou met geheugenklachten bijvoorbeeld of andere klachten. Hoe gaat dat dan verder? Hoe ga je daar dan mee om? Nou ja, ik vind het altijd, want dan kom ik toch even terug op de laatste vraag die je stelde van... hoe gaat het nou als een buurvrouw komt of een partner komt zonder dat degene om wie het gaat erbij is? Dan zeg ik, daar begin ik altijd mee, ik vind het belangrijkste dat het transparant is. Dat naasten ook melden dat ze hun zorg hebben geuit bij mij. Dat de thuiszorg meldt dat ze hun zorg hebben geuit. Dat vind ik het belangrijkste, want die transparantie die is zo belangrijk. En vervolgens geef ik dan toch aan dat ik een vervolggesprek wil waar diegene om wie het gaat, waar die ook bij is. Ja. Ja. En dan ga ik toch het gesprek aan van, goh, ik merk dat er zorgen zijn. Ja. En dan, kan jij zelf bijvoorbeeld een diagnose stellen of volgt er een doorverwijzing of hoe gaat dat? Nou ja, het hangt heel erg af van het gesprek. En dan probeer ik toch in gesprek en met de informatie die ik al heb, probeer ik voor mezelf een beeld te vormen van waar staan we? Wat vindt de patiënt er ook zelf van? En ervaart hij zelf ook klachten? Want dat vind ik minstens zo belangrijk. Zeker, zeker. En als er toch aanwijzingen zijn van geheugenproblematiek, ja, dan starten we toch met een diagnosetraject. En dat begint eigenlijk met een hele simpele meetinstrument, zoals we dat noemen. En dat is eigenlijk gewoon een hele makkelijke vragenlijst. Met op het oog redelijk simpele vragen, maar ja, gaandeweg kun je wel zien of die zorgen terecht zijn. Ja, en dat is nog allemaal bij jou in de praktijk, zeg maar. Ja. En ik hoor wel eens het woord geriater bijvoorbeeld. Ik zit zelf niet zo in die wereld, gelukkig. Wanneer is er dan een doorverwijzing naar bijvoorbeeld een geriater of naar iemand anders, een andere specialist? Die vragenlijst, daarbij kun je een bepaald aantal punten behalen, scoren. Het is eigenlijk geen scoren, maar ja, het helpt ons wel om te kijken in welke richting we moeten denken. En als die score niet al te hoog is en we hebben samen met die achtergrondinformatie genoeg redenen om ons zorgen te maken, ja, dan verwijzen we door. En dat kan zijn dat we doorverwijzen naar een geriater, of het kan zijn dat we doorverwijzen naar hulp bij dementie. En zij kunnen dan het vervolgtraject ook bij iemand thuis inzetten. Ja, oké. En in het begin zei je blijft eigenlijk wel nog in beeld bij diegene om wie het gaat. Of verdwijn je dan naar de achtergrond, zeg maar? Ja, die continuïteit, daar kom ik toch weer even op terug. Die continuïteit is belangrijk. Dus ik vind het ook belangrijk dat of ik als huisarts of onze praktijkondersteuner, dat is een verpleegkundige die vaak wat meer tijd kan vrijmaken om onderzoeken te doen. Of de praktijkondersteuner of ik blijft wel betrokken in dat traject. Ja. Ik kan me voorstellen dat het fijn is voor mensen ook. Ja. Ja, nou ja, je ziet ook vaak dat er andere problemen ontstaan. Het is een kwetsbare groep mensen
Dus ook vooral de fysieke ongemakken, daar moet je als huisarts bedacht op zijn en betrokken in zijn. Ja, en dan heb je niet alleen degene met dementie, de patiënt zal ik maar zeggen, maar ook vaak de mantelzorger, wat vaak de partner is. Hebben jullie daar ook nog een rol in? Want ik hoor vaak dat die zich met hart en ziel inzetten, maar daardoor wel ook een keer overbelast kunnen raken, wat natuurlijk heel begrijpelijk is. En wat ik begrijp is dat veel mensen dat ook niet willen delen. Hè? Die gaan door met zorg vanuit liefde. Kunnen jullie daar ook wat in betekenen als huisarts, zeg maar? Ik hoop het wel. Ja, ik vind het een heel belangrijke groep. Omdat die mensen, wat je ook zegt, die gaan vaak door. En ik denk dat het heel belangrijk is om juist hun ook periodiek terug te zien. En in ieder geval ook te bespreken van waar zij tegenaan lopen. Ja. Want je kan van allerlei oplossingen vinden voor degene die geheugenproblematiek heeft. Maar minstens zo belangrijk is om in de gaten te houden of het met de mantelzorger goed gaat. Ja. Het is belangrijk dat die ook blijft staan. Hè? Ja. Zonder meer, ja. Zeker in het beginstadium van dementie, dan heb ik begrepen dat mensen vaak, zeker in een kort tijdsbestek, zich nog wel heel goed voor kunnen doen, zal ik maar even zeggen. Waardoor vaak een omgeving ook niet in de gaten heeft hoe heftig de problematiek soms thuis al wel is. Ik kan me voorstellen dat ze dat bij de huisarts soms ook willen doen, van het valt allemaal wel mee. Hoe kun je daar doorheen prikken? Kun je daar überhaupt wel doorheen prikken eigenlijk? Ja, soms wel. Soms merk je gaande het gesprek dat het gesprek stroef loopt of dat het, dat mensen het moeilijk vinden om de draad te volgen, de rode draad. Dan heb je zelf al wat aanwijzingen, maar soms is het ook gewoon heel lastig. Ja. En dan, wat ik dan ook zeg is van, wat ik nu zie, lijkt voor mij nu mee te vallen. Maar ja, laten we in ieder geval periodiek contact houden. En dan doen we nu een soort nulmeting waar we nu staan. En dan zie ik je over een paar weken weer terug. Ja. En dan gaan we kijken of er veranderingen optreden. Ja. En ik denk dat het belangrijkste is, en dat is ook weer het mooie aan ons vak, dat je die continuïteit kunt bewaren en bewaken. Ja, want ik kan me er wat bij voorstellen dat mensen dat uit een soort angst ook wel doen, of bescherming naar zichzelf, dat zich even goed voordoen. Je wil ook niet weten dat er wat met je aan de hand is wellicht. En als je daar als arts maar dwars doorheen zou gaan, dat voelt natuurlijk voor iemand ook heel onveilig. Dus ik kan me voorstellen dat het ook belangrijk is dat je het vertrouwen wint en mensen ook veiligheid geeft. En dan is zo'n periodieke afspraak is natuurlijk een hele mooie geleidelijke weg voor iemand om zich misschien wat meer bloot te kunnen geven. Ja, nou ja, ik vind het mooi hoe je het omschrijft. Nou ja, dat was wat ik erbij bedacht. Ja, nou ja, dat proberen we toch wel, tenminste dat probeer ik wel uit te stralen. Ja. En het meest belangrijke is vertrouwen. En ik denk, het is ook een complex probleem waar je niet meteen een oplossing voor hebt. En je wil ook niet meteen mensen het gras onder de voeten wegmaaien. En ze meteen met een rotgevoel naar huis sturen. Je bent als arts natuurlijk ook gaandeweg informatie aan het vergaren. Ja. En je kan ook niet na één gesprek zeggen van, ik weet het al. Dat is duidelijk, Nee. Het is complex en het is, dat woord vertrouwen vind ik erg belangrijk. Ja, dat is goed om te horen, ja. Nou begrijp ik ook wel eens dat mensen gewoon niet naar de huisarts willen. Wellicht heeft dat ook te maken met de problematieken bij dementie soms. Wat is er dan voor de omgeving aan mogelijkheden om de huisarts toch te betrekken?
Nou ja, wat je nu beschrijft, komt heel veel voor. Want het is en blijft op de een of andere manier toch taboe. Mensen geven aan van, god, het valt wel mee. Terwijl de partner zich misschien al meermaals bij mij gemeld heeft. Dan zeg ik, als een patiënt echt niet wil, dan probeer ik toch maar via een omweg bij de patiënt thuis te komen. Kijk, dat is het voordeel als huisarts, kun je toch een visite inplannen en dan kom je bij de mensen thuis. En vaak kun je daar ook al heel veel informatie uit aflezen, uit die bezoeken. Ja. Dus dan probeer ik het op die manier. Ja, soms een creatieve oplossing voor nodig, dan begrijp ik. Ja, dan probeer je toch met een omweg in ieder geval binnen te komen. Ja. En in ieder geval ook dat de patiënt een gezicht heeft, maar dat ik ook zie wat er gebeurt. En dat ik een inschatting kan maken van, moet hier iets gebeuren? Of is het iets wat we periodiek kunnen gaan opvolgen? Misschien met behulp van onze praktijkondersteuner. Ja. En het draagt bij wellicht aan dat stukje vertrouwen, waar we het net over hadden. Als u in ieder geval gezien hebben. Er zijn ook vormen van dementie waarbij niet zozeer geheugenproblemen op de voorgrond staan, maar andere problematieken, bijvoorbeeld veranderingen in het gedrag. Hoe krijg je dan duidelijk dat er sprake is van dementie? Want er kunnen natuurlijk ook andere dingen aan de hand zijn. Dat geldt overigens ook bij geheugenproblemen natuurlijk. Ja, geheugenproblematiek aan zich is gewoon heel erg complex. En als iemand bij me komt van, ik heb geheugenproblemen, dan is echt niet eerst wat ik denk van, dat is dementie. Stress kan al van invloed zijn, of een blaasontsteking kan ook al ervoor zorgen dat het geheugen met je aan de haal gaat. En zo zijn er heel veel verschillende mogelijkheden die kunnen bijdragen aan geheugenproblematiek. Er zijn ook mensen die op vrij jonge leeftijd al dementie krijgen. Het lijkt me daar nog moeilijker soms om de diagnose te stellen. Ik heb begrepen, maar dat niet uit eerste hand, dat lees ik dan, dat daar vaak ook gedacht wordt dan aan bijvoorbeeld een burn-out of stress, wat op zich best aannemelijk kan zijn. Lijkt me heel ingewikkeld dan om uit te komen ook op dementie. Ja, eigenlijk moet leeftijd niet uitmaken als je die continuïteit maar waarborgt. Als je maar mensen periodiek terug laat komen en blijft toetsen van hoe gaat het nu. En daar hebben we natuurlijk onze meetinstrumenten ook voor, die je dus telkens weer in kunt zetten. En soms zie je ook dat die meetinstrumenten, de score daarvan, gaat verslechteren. En zo probeer je te kijken van, hoe gaat het? Ja, wat is er dan aan de hand? Ja, eigenlijk is dan dat periodiek volgen, dat geeft je een beeld van het verloop natuurlijk. En een goed beeld van, blijft het stabiel of wordt het beter of minder, de klachten. Nou begrijp ik ook, en dat snap ik ook, als huisarts heb je tegenwoordig, ik denk altijd al, maar tegenwoordig heel druk. Ik begrijp dat alle praktijken ook vol zitten. Dus je hebt per patiënt natuurlijk maar beperkte tijd. Zijn er ook mensen die je in kunt schakelen om wat meer tijd bijvoorbeeld die meer tijd kunnen investeren bij degene om wie het gaat in dit geval? Ja. Zoals ik straks zei, beginnen we vaak met de praktijkondersteuner. Die kunnen echt veel tijd vrijmaken om de gesprekken aan te gaan. En niet zozeer voor de diagnostiek, maar vooral ook de randdingen. Hoe is het met de partner? Hoe is het thuis? Hoe is het misschien nog zelfs op het werk? Dus al die randdingen, dat helpt om informatie te vergaren. En daar beginnen we vaak mee. Pas als er echt een diagnose is,
dan roepen wij bijvoorbeeld hulp in van hulp bij dementie. Of misschien net daarvoor, hè? Dus als er nog geen diagnose is, maar we wel voldoende aanwijzingen hebben, dan komt een instantie als hulp bij dementie aan bod. Ja. Soms ook maatschappelijk werk, hè, wordt ingeschakeld. Als de problematiek beginnend is, dan kun je daar een beroep op doen. En vrijwilligers. Ja, ook maar vaak, dat vind ik dan wel mooi, hè, want dit initiatief ook van het Alzheimer Café, als huisarts verwijs je daar eigenlijk weinig naar, omdat mensen die weg al kennen. Oké. Nou, dat is op zich goed om te horen voor ons. Tenminste, dat idee heb ik wel. Ja. Heb je het ook wel eens nodig om echt je autoriteit als huisarts, zeg maar, in te zetten als iemand echt heel weigerachtig blijft? Of... Ja, je moet daar soms gebruik van maken. Hè, dan zeg ik ook van, goh, ik twijfel. Hè, dus ik vind het belangrijk dat we toch nader onderzoek doen. Dus volgende week komt onze praktijkondersteuner met de MMSE, hè, met dat meetinstrument om te kijken hoe het is. Ja. En soms doe ik het zelf. Als ik al merk van, maar dit kan wel eens erop uitlopen dat als onze praktijkondersteuner er is, dat die mensen de deur niet open doen. Oh ja. Ja, dan begin ik zelf en dan kan ik toch wel snel wat diagnostiek verrichten. Ja. Ik hoor in ieder geval dat meen ik in ieder geval te horen, dat je je werk met heel veel oog voor de waardigheid van de mensen doet. En dat is denk ik een hele prettige ervaring als je in zo'n lastig traject zit. Ja, dat hoop ik altijd wel te kunnen doen. Ja. En als het niet zo is, dan hoop ik ook dat mensen er iets van zeggen. Ja, dat is ook belangrijk. Vertrouwen is de basis van een goede behandeling. Ja. Dus, Zijn er nog zaken die we niet besproken hebben die je toch nog graag wil delen? Tijdens het voorbereiden ging het er ook over, hè, van hoe vaak komt dementie nou voor in de huisartsenpraktijk. En daar heb ik nog eens opgezocht, want ik wist het eigenlijk niet precies. En het blijkt dat in een normpraktijk is een praktijk van rond de 2100 patiënten, komt zo'n 1 tot 3 keer per jaar een nieuwe casus voor van iemand met dementie. Dus een patiënt die zich voor het eerst bij de huisarts presenteert met klachten. En wij hebben een praktijk van bijna 11.000 patiënten. Dus reken maar uit, dan komen we ongeveer op 15 patiënten, 10 tot 15 patiënten per jaar die zich met geheugenproblematiek melden bij ons in de praktijk. Ja, dat is toch wel veel. Merken jullie ook over de jaren heen dat dat meer wordt? Of is dat lastig te zeggen? Ja, je ziet natuurlijk wel dat de gezondheidszorg in Nederland goed is. En dat daardoor fysieke problemen tijdig worden opgelost, laat ik het zo maar benoemen. Dus de gemiddelde leeftijd neemt toe. Nou, laten we hopen dat we dan met z'n allen kunnen werken aan, wie weet, een keer een genezing. Toch? Ja. En tot die tijd blijven we hier, maandelijks in ieder geval, hier het Alzheimer Café doen, om met elkaar daarover te spreken. Willem de Hoog, hartstikke bedankt voor jouw bijdrage. Heel helder, denk ik. Hoop ik ook. En na de pauze krijgen we nog de vragen. Ik wil u thuis ook van harte bedanken voor het kijken. En nog even met u bespreken. De volgende uitzending is op 13 februari. En dan is het thema: wat doet het met de mantelzorger als degene waarvoor je zorgt wordt opgenomen? Het is natuurlijk een hele ingrijpende tijd, dus ook daar gaan we met elkaar over in gesprek en kunnen we onze ervaringen delen. Voor nu wens ik u allemaal nog een fijne avond en tot de volgende keer. Dag!